Kun je ook snappen waarom mensen dit dagelijks zouden dragen? Heel eerlijk? Ja? Nee. Nee? We staan voor bij Wilma en Wilma maakt de drachten en we gaan de laatste hand leggen aan de grijze dracht. We moesten nog even wat stof halen, dus... Forza! Ik heb toch bedacht dat het onder die beuk, denk ik, leuker is als we een lichte kleur eronder zetten als wat we hadden gedacht met het zwart. Ja, want dan komt dit mooi omhoog. Kunstenaar Rem van der Bos en zijn vriendin Anna zijn vandaag in de Koudekerke bij de Coupeuse. Met Rebecca, het model voor de grijze jurk. Rem gaat haar fotograferen voor zijn project Zeeuws Meisje #gelijkheid. Het botertrutje van Weleer wordt in een nieuw jasje gehesen. Het gaat over het doorgeven van erfgoed en het aantoonbaar maken van wat er in een verruwende maatschappij speelt. Dat mensen toch meer aandacht voor elkaar moeten hebben. En dat doen we met dit project. De klederdracht is echt Zeeuws erfgoed. Iedereen liep zo, dus niet alle mensen zijn gelijk, maar uiterlijk waren ze allemaal gelijk. En wij wilden een vertaalslag maken naar nu. Dus het in een nieuw hip jasje steken, anders. Maar wel met dat iedereen gelijk is. Dus niet hetzelfde, maar wel evenveel waard. Ja, ik heb er zin in. Ja. Trek deze maar even aan als je wil. Kijk. Ja? Intussen gaat Rem op pad om te zorgen dat de posters met zijn foto's overal in Zeeland te zien zijn. Het uiteindelijke doel is om Zeeland te laten kleuren. Dat er zoveel mogelijk plaatsen zijn waar de posters afgehaald kunnen worden. In iedere stad of dorp 1 distributiepunt. En dat de inwoners van die plaats de posters op kunnen halen, thuis op kunnen hangen voor het raam. Als ze social media hebben, daar een foto van maken en het hashtaggen met #Zeeuwsmeisje, #gelijkheid. En dan hopelijk dat het en op social media gaat leven, maar ook binnen Zeeland. Goedemorgen, buurman. Goedemorgen, buurman. Hoe is het? Goed. We hebben de regenboogdracht, de gele en de blauwe hebben we er bij zitten. Voor mij is iedereen gelijk. Maakt niet uit, man, vrouw. Gekleurd, niet gekleurd. De maatschappij moet eigenlijk met z'n allen kunnen leven. Je wordt te snel in een hokje geplaatst. Ik ben zelf niet de kleinste, zoals iedereen kan zien, zeg maar. Dat merk je wel heel snel, dat mensen zeggen van nou, die zal heel veel eten. Dat is eigenlijk niet waar. Het is echt gewoon geweldig om aan een project te werken wat de community ondersteunt, wat voor gelijkheid staat en ook nog eens nostalgie opwekt bij anderen. Kijk, en nu moeten we even kijken wat nou leuk is. Wat je nu al ziet, is dat natuurlijk als we nu dat zwart eronder doen, dat niks doet. Ik denk dat we er wel een trend mee kunnen zetten. Ik bedoel, ik zou er wel mijn eigen twist aan doen. Ik weet niet of ik zoveel lagen op elkaar zou doen, maar die rok, dat zou ik wel aandoen. Mijn oma liep altijd in klederdracht. Ja, ook het altijd zien doen. Hè, dus hoe ze dat met dat haar deed. En die haarkleding, die pas ik ook. Het voelt heel vertrouwd. Het is iets wat of gewoon van heel diep binnen zit daar gewoon. Nou, ik heb het wel precies geraden. Hij is precies goed. Heb je precies geraden? Kijk eens. In Vlissingen heeft Rem een bijzondere ontmoeting. Ik heb het trouwens schilder thuis, dus... Oh, echt waar? Ja. Oh, dus de thematiek is, komt helemaal goed. Dus vandaar dat ik gelijk om de regenboog vraag. Ja. Hoe is dat in het dagelijks leven? Moeilijk. Hey, hallo. Hoi, ik ben Rem. Ik ben Chris. Ik had van de week jouw moeder ontmoet en ik kwam bij jou langs. Heel leuk. Mag ik binnenkomen? Tuurlijk, kom maar. Het omhulsel om je heen, dat is breekbaar eigenlijk, vind ik het. En je doet je eigenlijk gewoon voor als iemand die je heel vaak niet bent. Ja. En hoe is dat voor jou? Vroeger was dat vooral enorm mijn ding. Tegenwoordig laat ik dat skeletje ook een soort van naakt lopen. Ja. Maar vroeger was het inderdaad dat ik echt een omhulsel om me heen deed. En gewoon iemand anders was dan dat ik eigenlijk echt was. Nu ben je in het proces eigenlijk om meer jezelf te worden, bedoel je? Ja. Hoe gaat het in het dagelijks leven? Ja, het is niet leuk.
Ik heb kort haar. Ik heb een binder aan. Ik trek mijn kleding zo wijd mogelijk ook altijd aan. Dat je gewoon aan de bovenkant niks ziet. En vaak genoeg word ik aangesproken met mijn vrouw. Voel ik me van binnen niet blij. En dan heb ik echt zo'n... Van, ben ik nou nog niet goed genoeg als man door het leven aan het gaan? Of moet ik mijn haar helemaal kort gaan scheren of zo? Of wat moet ik nou nog doen om er als een jongen, een man eruit te zien? Heb je een soort van een levensmotto of een slogan, als je dat in één zin zou moeten weergeven van dat zou ik willen? Communicatie. Dus met elkaar in gesprek gaan. Ja, dat is het enige waar ik op kan komen. Communicatie. Dat is het belangrijkste in alle soorten dingen. Dat is echt zo. Dankjewel. Ja, ik ben onder de indruk. Ik ben ook een beetje stil van. En binnen mijn project blijkt het altijd dat je vroeger of later een plaats weet te vinden voor de mensen waar je mee spreekt. Er is wel een prachtig gesprek geweest en dat neem ik mee. En nog een keer. Mooi, deze even houden, deze even houden. Mooi, te gek. Ik vind het echt superleuk. Ik geniet er echt ontzettend van. Maar ik vind het ook wel zwaar. Gewoon op het gemak, hè? Rustig. Ik denk dat er een soort van generatiekloof is. Want mijn generatie is best wel oké en open-minded en die vinden eigenlijk alles prima. En dan heb je ook nog een andere generatie en die is echt van, ja, doe nou gewoon even normaal. Zo hoort het, zwart-wit. Mooi deze, prachtig. Deze houden. Iedereen moet gewoon even een beetje naar het midden toe gaan om daar een middenweg in te vinden en gewoon respect te kunnen hebben voor elkaar. Dag. Ja, ik ben erg happy. We hebben een waanzinnig mooie fotosessie gehad. Dus ik ben echt heel blij. Wow! Dan gaan we hier allemaal van die kleine mini-voetballetjes opzetten.